Dat is wederzijds respect hebben voor elkaar. Hetgeen wat jij zou doen voor een ander, dat een ander dat ook zou doen voor jou. Ik ben ooit gevraagd voor de lijst bij de gemeenteraad en sindsdien is bij mij het balletje gaan rollen. Ik zag de politiek als middel om de wereld beter te maken voor de inwoners en de mensen om mij heen. Het heetste hangijzer. Een van de grootste opgaves die nu spelen is inderdaad die woningcrisis. Jongeren die geen huis kunnen vinden, ouderen die niet kunnen doorstromen. Een bak zwarte koffie en een chocoladedonut. Ja, daar kan je mij wel voor wakker maken. Dat ik naast actief ben in de politiek ook muzikant ben. Ik speel ook gitaar en dat vind ik ook superleuk om te doen. En ik vind net zoals dat je probeert in de politiek mensen met elkaar te verbinden, doe je dat natuurlijk met muziek ook. Maar als ik echt moet kiezen, zou ik toch wel voor sport gaan. Een boek lezen. Tegenwoordig B&B voor Liefde. Mijn vrouw heeft me overtuigd om mee te kijken, dus ik ben overstag. NOS Journaal. Iedereen is voor mij welkom, dus ik zou ook zeggen meer inwoners, zodat de voorzieningenniveau hier op peil blijft. Ik heb een zwak voor een papieren krant, daar ben ik heel eerlijk in.